Querido pueblo bonaireano, mi sta contento di anunciar que John Saliano tabira e gezaghebber nobo di Bonaire. De functie van gezaghebber is ontzettend belangrijk. Ik ben daarom ook heel blij dat we na een zorgvuldige sollicitatieprocedure de zoektocht naar uw gezaghebber op een goede manier kunnen afsluiten. Ik ben ervan overtuigd dat we met de heer Soliano een gezaghebber hebben gevonden die mensen met elkaar weet te verbinden. Een bestuurder die zowel de grote uitdagingen waar Bonaire de komende jaren voor staat, als de vele ambities voor het eiland, onafhankelijk, integer en met veel kennis en kunde kan helpen realiseren. Ik hecht er ook aan om de heer Nolly Oliana van harte te bedanken voor zijn enorme inzet voor Bonaire als waarnemend gezaghebber. Ik ben hem zeer dankbaar voor alles wat hij voor u als bewoner en voor het eiland Bonaire heeft gedaan. Ik feliciteer u als bewoner van Bonaire met uw nieuwe gezaghebber. En ik wens de heer John Soliano hopi sabiduria y turcus bon. Masha danki.